De partij van Geert Wilders helle het beste resultaat in Friesland op het Ameland hier achter mij. 12,4% van de mensen bracht haar een stem uit op de PVV. Opvallend, want nog geen 6 jaar in streden de Amelanders om een groep asielzoekers op het eiland te houden. Hij je gestemd, Juster? Ja, Waarop? op de AR. Van vroeger. Van vroeger, ja. De CDA. Ja. Dat is de PVV, de grootste man op het eiland. Ja, dat moeten mensen zelf maar weten. Jong, hoe wordt de stem, Juster? Ja, klopt. En waar ga je op stemt? Niet op PVV. We kennen natuurlijk niet allemaal op hetzelfde stemmen, hè? Dat is een ding wat zeker is. Maar had het jou verrast? Nee, dat heeft me niet verrast. Jim, had je geen moskee? Nee, die kun je maken natuurlijk. Bedankt. Staat kerk niet meer nog. Voor de camera waren de meeste Amelanders die geen kleur te bekennen dat ze PVV stemmen. Toch helden de partij er hier 221 binnen. Maar van waar dat succes? Het had mogelijk te krijgen met de eigen kandidaat van de PVV. Dit noemen we tredje op de list, Albert Huizeling. Hij komt van het eiland. Hij is countryzanger, bekend als Albert van Ameland en gemeenteschilder. En hij vierde actief campagne. Nou, omdat wij dan hier met die regels allemaal te maken hebben. En ze willen ons hier van alles gaan verbieden, vanuit Europa. En daar heb ik mij hier sterk voor gemaakt. En dat is hier gehoord op Ameland. En voor de provincie, zeg maar, van ja, als je die afvaloven hebt dan in Hallingen, als we zuidwestenwind hebben, en dan komt dat spul dat komt hierheen, naar Ameland toe. Ik denk dat Omrin hier wel ook wel redelijk speelt. Alleen de mensen zeggen het niet, ik zeg het. En blijkbaar hebben we zoveel stemmen gekregen dat het gehoord is.